Tandartsen zien steeds meer mensen met ernstige gebitsproblemen. En dat heeft alles te maken met dure tandartsverzekeringen die mensen gewoon niet meer kunnen betalen. En verder in deze Zeeland nu. Nieuw natuurgebied bij Goes. En is daar echt iedereen familie van elkaar? Goedenavond. De laatste jaren zien steeds meer mensen af van een tandartsverzekering. En dus ook van een bezoek aan de tandarts. Een goed gebit wordt daardoor steeds meer een statussymbool. En dat is zorgelijk, zeggen Zeeuwse tandartsen. Omdat problemen in de mond kunnen leiden tot ernstige gezondheidsklachten. U mag meekomen. Tandartsenpraktijk Tivoli in Hulst. Ook hier zien ze de landelijke trend. U mag uw plaats nemen. Minder mensen op controle en als ze komen is het vaak al goed mis. Er zijn mensen die met problemen zitten, die of jong zijn of oud zijn. En die hebben dan last van of tandvleesbloedingen of gaatjes. Of erger nog dat ze wortelontstekingen hebben. Met alle gevolgen van dien dat er een tand uit moet. 16% van de Nederlandse volwassenen had vorig jaar last van tand- of kiespijn. Dat blijkt uit nieuwe cijfers van het CBS. Tegelijk neemt het aantal mensen met een tandartsverzekering af. En dat is een zorgelijke trend volgens tandartsen. Ook omdat problemen in de mond kunnen leiden tot ernstige gezondheidsklachten. Denk dan aan diabetes, longaandoeningen, reuma, hart- en vaatziekten en zelfs dementie en de ziekte van Alzheimer. Nee, en ook helemaal gezond. Niks veranderd in uw gezondheid. Super. Terwijl het makkelijk op te lossen is. Regelmatig op controle komen en er dan snel bij zijn als er iets is. Waarschijnlijk mensen moeten naar de tandarts toe komen. En graag natuurlijk 2 keer per jaar, zodat we alles in kaart kunnen houden. En kunnen monitoren en kijken van of het goed gaat of niet goed gaat. En dan, als er iets aan de hand is, dan is alles natuurlijk nog vrij oppervlakkig. Als mensen niet vaak komen, dan zijn de problemen vaak groter. En dan ingrijpender en kostbaarder. En zo wordt een mooi gebit steeds vaker een statussymbool. Voor de kanaalbehandeling gebeuren, of in het ergste geval dat de tand eruit moet. En dan ben je of een tand kwijt of je moet aan een implantaat denken. Of ja, als er mensen natuurlijk geen geld hebben, dan moet het zo blijven. En natuurlijk als dat een repeterende cirkel is, dan gaat het gehele gebit uiteindelijk valt in elkaar. Aangeschoven is zorgverslaggeefster Marieke Kerklaan. Marieke, ja, het zijn een beetje Amerikaanse toestanden, hè? Dat je aan iemands gebit kan zien of hij wel of niet geld heeft. Ja, dat klopt. Dat zien de tandartsen gewoon letterlijk terug in hun tandartsenstoel, dat verschil. Wat overigens wel goed is om te melden is dat de tandartsenzorg, de gewone gebruikelijke tandartszorg in Nederland tot en met 18 jaar gratis is. Maar goed, voor 18-plussers, als er echt een probleem is, dan kun je wel ergens terecht, hè? Ja, al is in Zeeland wel de vraag hoe snel dat is. Want Zeeland heeft relatief grote praktijken. En wat hier ook speelt is een oplopende tandartsentekort. Veel tandartsen gaan de komende jaren met pensioen. Nieuwe aanwas blijft uit. Ja, en dat betekent oplopende wachtlijsten. Maar wordt er iets gedaan aan dat tandartsentekort? Ja, de provincie heeft daar voor de 2e keer een brandbrief over gestuurd naar Den Haag om daar aandacht voor te vragen. Even was de hoop op een opleiding hier in de buurt, in Rotterdam. Het idee was dan, wat je ook terugziet bij de huisartsen, de opleiding vlak in de buurt, de praktijkervaring in Zeeland, met de hoop dat ze dan ook hier blijven wonen, blijven werken. Ja, dat inderdaad. Maar goed, die tandartsenopleiding die komt er nu dus niet. Dus het is inderdaad een hele belangrijke vraag. Hoe gaan ze nu in de toekomst dat tekort oplossen? Marieke Kerklaan, dankjewel. Zorgzaam in Zeeuws-Vlaanderen heeft vorig jaar weer een kleine winst gemaakt van 2,3 miljoen euro, blijkt uit het jaarverslag. Goed nieuws, want het jaar daarvoor was er plotseling een verlies van 11,5 miljoen. En er was opnieuw een verlies verwacht, maar door incidentele meevallers zijn er nu toch goede cijfers, schrijft de Zorgzaam-directie. Het plan is dit jaar opnieuw goede cijfers te schrijven, maar dan op structurele basis, dus zonder dat het afhangt van meevallers. Je ziet het hier niet, maar het regende weer eens dit weekend. Voor vakantiegangers een teleurstelling, maar voor de boeren een feest. Want het was hard nodig voor de gewassen. Het is eigenlijk heel erg lekker rond het tijdstip van het jaar. Want de gewassen die hebben op dit moment echt gewoon water nodig om in volle groei te blijven. De wortels van de planten zijn door de droogte ver de grond ingeschoten. Dus het water moet echt zakken voordat het de planten kan bereiken.
Die regen van afgelopen weekend, ja, dat zit echt zomaar in het bovenste laagje. En nu ook met die harde wind vandaag. En zeker in zo'n open gewas. En dan heb je toch best veel verdamping weer. Dus ook een gedeelte van die neerslag ben je eigenlijk direct weer kwijt. Dus ja, het zou mooi wezen als we morgen nog wat neerslag krijgen. Om dat vocht in die bodem, in die bovenste bodemlaag, wat extra aan te vullen. En er heeft nu eigenlijk nog echt veel te weinig voor geregend. Het natuurgebied Oosterschengen aan de rand van Goes is uitgebreid met 15 hectare grond. En dat staat gelijk aan 21 voetbalvelden. Vanmiddag is het nieuwe stuk officieel geopend. Vorige zomer reden hier nog graafmachines om van de landbouwgrond vochtig hooiland te maken. En nu ziet het er zo uit. Kaal. Maar dat is precies goed voor weidevogels en zeldzame planten, zoals deze ratelaar. We hebben de oude krekerig terug naar boven gehaald. Dat betekent dat allerlei zaden in de oude krekerig ook weer terug naar boven komen. Die hebben een tijdje de tijd nodig om weer ook te ontkiemen. Wat belangrijk nu is dat met name kale grondbroeders, er zijn vogels die op kale gronden broeden, dat die nu snel terugkomen. En hier achter mij zitten nu al de eerste 2 paardjes kleine plevieren. Nou, dat is een fantastisch mooi succes wat we nu binnen een jaar bereikt hebben. Natuurliefhebbers kunnen met een beetje geluk reeën en kiekerdieven spotten. Maar wel op 100 meter afstand, want ze mogen zelf het gebied niet in. Het gebied waar ik nu sta, dat is beschermd natuurgebied en ook heel kwetsbaar natuurgebied. Maar de oude zeedijk die hier nu langs loopt, nou, daar loopt het natuurgebied nu pal tegenaan. Dus eigenlijk vanaf die oude zeedijk beleef je, er zit alleen een sloot tussen, beleef je gewoon de bruine kiekerdieven, de reeën waar je oog in oog mee staat. Dus ik zou zeggen, kom allemaal naar de oude zeedijk om dit natuurgebied te beleven. Maar de boswachters willen wel zo'n 6 keer per jaar excursies organiseren, zodat geïnteresseerden alsnog een kijkje kunnen nemen in het gebied. En in de tussentijd kan iedereen op het informatiepaneel lezen en zien wat er allemaal in dit nieuwe gebied leeft. Bij het Nollehoofd bij Vlissingen zijn rode bakers in het water gezet. Dit moet ongelukken voorkomen, want zwemmen op die plek is door de stroming levensgevaarlijk en verboden. Lokale mensen weten dan wel echt dat dat al jaren geldt. Alleen ja, je moet het op een gegeven moment ook aan iedereen herkenbaar en bekend maken. Ja, en dan moet je gewoon andere maatregelen nemen. En ik hoop dat we hiermee een stap zetten om dat gewoon constructief te verbeteren. Aanleiding voor de maatregel is onder meer het ongeluk vorig jaar met 2 zwemmers, waarbij 1 van hen overleed. Ja, ik denk dat er sowieso wel meerdere aanleidingen waren om het te verbeteren. En ja, dan heb je helaas ook een noodlottig ongeval soms nodig om dat te versnellen, dat proces. En ook komen er nog borden die strandgangers waarschuwen voor de gevaren. En Jan-Paul van Hekken is weer geselecteerd voor het Nederlands elftal. De verdediger uit Arnhemuiden maakt deel uit van de 23-koppige ploeg die volgende week start met kwalificatiewedstrijden voor het WK. En overmorgen is het trouwens in Arnhemuiden een Jan-Paul van Hekken dag. 240 kinderen gaan de verdediger daar ontmoeten. En ook zijn er dan clinics en is er een voetbalquiz. Ja, gekscherend wordt wel eens gezegd, in Zeeuws-Vlaanderen zijn ze allemaal familie van elkaar. Maar is dat ook echt zo? Verslaggever Carlijn de Splinter, zelf met Zeeuws-Vlaamse roots, ze zocht het uit. Ik heb de gegevens verzameld en het antwoord staat hierin. Spannend. Stamboom-expert Marcel van de Driest is de afgelopen weken in de familiegeschiedenis gedoken van mede-Zeeuws-Vlaming en collega Martijn en die van mij, om te kijken of we familie zijn. Ja. Ja? Ja. 6e, nicht en neef. We moeten ver terug in de tijd en volgen de familielijnen van onze moeders. Dan komen we uit in 1770 bij Krijn de Kraker. In het Zeeuws archief is het een en ander te vinden over deze beste man. Wat heb je over Krijn de Kraker kunnen vinden? Nou, toch heel wat. En misschien is het goed om bij het begin te beginnen. Dat is goed. En dit is het doopboek van Axel. En daarin komt hij voor. Het is bijna Sinterklaas cadeautje, 5 december. 5 december, ja. Wordt Krijn gedoopt in de kerk van Axel. Onze roots liggen dus in Axel. Krijn de Kraker had hier in de polder zijn boerderij en 42 hectare aan grond. Nou, ik kan je vertellen, die grond die zit helaas niet meer in de familie. Daarna werd hij nog dijkgraaf over dit gebied en trad hij toe tot de gemeenteraad van Axel. En dit is het procesverbaal van hoe dat gegaan is. Okay. Dijkgraaf, gemeenteraadslid. Ja, en testament is allemaal in hetzelfde jaar. Dus het geeft wel aan dat hij heeft verschillende zonen ook, dat hij het boerenbedrijf overgeeft, denk ik. Ja. Ja. En dan krijgt hij dus wat meer
tijd voor die publieke functies. Ja. En uiteindelijk werd hij ook nog wethouder in de gemeente Axel. Ja, jij als Terneuzenaar, hoe voelt het nou dat je roots in Axel liggen? Ja, ik kom vanaf nu niet meer uit Terneuzen, maar uit Axel Noord. Voor mij is dit alleen maar een bevestiging dat ik altijd een Axelaar was en zal zijn. Ja, en ik blijkbaar dus ook. Ja. Natuurlijk is het hartstikke leuk dat ik er een nieuwe neef bij heb. Maar goed, als we ver genoeg teruggaan in de tijd, heb ik vast één grote Zeeuws-Vlaamse familie. Maar ja, of dat nou typisch iets Zeeuws-Vlaams is? Nee, dit is niet typisch Zeeuws-Vlaams, want het komt ook voor op andere plaatsen in Zeeland. Denk aan Westkapelle, aan de Muiden en Tolen. Maar het is zelfs niet eens iets typisch Zeeuws, want het is ook buiten Zeeland bekend. Ik vind het wel heel erg bijzonder dat wij familie van elkaar zijn. Ja, ik vind het wel grappig, vooral. Ja. Ik ook wel, ja. Zie je ook gelijkenissen? Nee. Het was vandaag wisselend bewolkt bij een stevige zuidwestenwind. En op andere plekken, zoals hier in Serenhoek, was het toch nog aardig opgeknapt. De komende dagen worden regenachtiger. Ongetwijfeld tot opluchting van de boer die we net zagen. Maar vrijdag en zaterdag die worden dan toch weer vrij zonnig en vrij droog. Het kwik blijft deze week onder de 20 graden. En meer verhalen uit Zeeland op onze site, onze app en de socials. Daar het verhaal over die Zeeuwse vrouw die in het casino in Eindhoven ruim €1 miljoen heeft gewonnen op een speelautomaat. De vrouw snapte het eerst niet en was al bijna weggegaan. En tot zover deze Zeeland Nu, de eerste van de werkweek. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.